De tjerke van Wjoert is vanzelfs verneemd om deze fjouwer mummies. Al zo'n 16 jaar liggen ze hier in de kelder. En nog altijd is het een raadsel hoe het kind dat de mummies zo lang goed blijven. Het mysterie loopt alle jaren zowat 10.000 toeristen naar het dorpje. En takom simmer treffen mensen die een rondleiding krijgen in de kelder ook deze kat aan. Een vlinier kwam die onder het jacht bij een verbouwing van een wenning in Noord-Holland. Deze kater heeft waarschijnlijk een net zo'n noffelijke dier gewoon. Want bij de bouw van een huis is hij onder de vlier rekken en daar had hij net uitkomen kunnen. Om te bewaren zo goed bewaren bleun is en eens ek mummificeerd is, hebben de eigenaars uit Nibbikswoud besloten hem aan te bieden aan het tjerke van Wjoert. Zij vonden eigenlijk dat deze kater wel een mooi plakje verzinnen. En ja, ze wien hier ooit alles in een mummiekelder west. En ja, toen dachten ze eigenlijk gelijk van die moet naar Wjoert daar. Het is vanzelf wel weer even een extra publiekstrekker, hè? Zo kun je het wel zeggen. Want hier verder in de kelder gebeurt net zo vol. Hè? De mummies die lezen hier al heel lang en de verhoren net zo volle aan. Dus ja, misschien dat er toch weer wat extra mensen op aankomen.